naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brick op de Rika Reactions. Ik is Geista Black, greatest reactor of all time. Welkom bij Brick op de Rika Reactions. Die is hier hip-hop channel. Ons doen Afrikaans rap hier. Want ik zie die hip-hop mensen haat mij nou. Ja? Yeah? Als ik aan veel kan vertellen wat ik vandaag overkom met die hip-hop. Een hip-hop head. Mannen is hip-hop. Hip-hop mannen. Nou, maar we besluit wie is hip-hop en wie is hip-hop. Die mannen wil besluit wie is hip-hop en wie is hip-hop. Dat is mijn week te doen van jullie wat je weet. Ik is Mapuza. Ik is 5. Oh, maar ik rijd niet een week niet. Ik ga niet daar los. Die man heeft een probleem met die week wat ik doe. Ja. Anyway, gaat nog ingaan aan. Is net, hey, die mannen snaaks. Ik is blij, jullie mannen. Claim hip-hopie. Jullie claim Afrikaans rap. Keep it up. Keep it to Afrikaans rap. Ik kan die hip-hop mannen niks maken. Staan ze nog van de dag had ik weer gezien hoe die hip-hop mensen aangaan over mij. Hoe die week wat ik doe. Anyway. Als hij hulle hip-hop zo hulle kan doen, maakt niet wat hulle wil. Right! Radio Yesterday 4. Wacht, voor ik bij Radio Yesterday 4 kom. Thank you voor de subscriptions. Ik moet jullie bedanken. Dank je voor de subscribers. En dank je voor jullie wat mij helpt om te groeien. En die kanaal te laten groeien. Ja? Jullie weten, die is hier het kanaal om Afrikaans rap te promoten. Ik react op wat ik like. Of wat ik hoor. Of wat iemand van mij zegt. Ne? Of aandachtig maak van die. Ik zie hier om unknown rappers en wat is die woord? Upcoming rappers te promoten. Ik heb het Facebook gehad van die. Ik heb een klompje mannen ons het meer dan 80 mannen gejaap. Met hulle promotion. Hij zit me op met Geista Black page. Wie van die rappers heeft die gehoord van? Ik heb die een van hulle gehoord. Ik weet niet of schuld zijn niet. I will leave it there. Ne? Maar het is hier een kanaal, een reaction channel is hier een kanaal om muziek te promoten. Zij denkt het gaan jouw muziek promoten. Zij denkt ze gaan gevalideerd worden die het weekje sorry. I will leave it at that. Want die man zijn brein is te klein om het te verstaan. Ja? Maar dank je voor subscribers. Los een comment en een follow. Of subscription. Hè. Ik heb tenslotte op Radio Yesterday 4. Ja, elke zaterdag. 11 o'clock tot 1 o'clock. 1 keer, 2 keer in die maand. Dus ik inject de nou na. Oost weer alleen of we gaan een gast zitten. Een artist. Die andere 2 zaterdag van die maand heb ik een request show. Ja, elke maandag. Je moet mijn Facebook page gaan follow. Ja, elke maandag ga ik zeggen. Drop je links van die komende zaterdag. Ze requests. Ne? Dan moet zij die song wat zij wil ik moet spelen van jou of wie even. Drop het daar. Dan speel ik die muziek van die channel, van die links af. Ne? YouTube of whatever. We moeten niet bij die media van je goed vullen die wat ik moet downloaden. Ik download niks. Daar is je aan de 2 zaterdag van die maand. Dan speel ons die request show. Ne? Right. Vandaag react ons op iets wat het is wat ding wat ik haat. Ik hou niet van als mensen van mij vragen wat om te reacten. Maar die vorige reaction van 2 man promo Pengi. Was ik een voet op je nek. Toen zei ik. Toen de reaction klaar is, toen zie ik die ding het gedropt vang. Toen maak ik in mijn steek om te zeggen, moet ik react op die? En dat is hoe waar voor mij gezegd react op die. Zo, we gaan nou react op die. Hoe lang is die intro is een beetje lang. Zo, we gaan nou react op die. Ik hoop niet die man een vloekje hier, maar ik weet 2 man promo Pengi vloek. Want hulle gaan mij weer eens te leerstel. Hier te vloek. Maar oké, die boys. Ik blackboy die boys van hulle. Want die hip-hoppers hou van hulle niet van hulle niet. En hulle kan mij niks maken, man. Check. Hey yo Remy, what's the banger? Die man een Brentford sokken jersey aan. Oeh ja, promo was een Brentford. Ik weet niet van Pengi niet. Maar ik weet 2 man promo was een Brentford sokkenfan. En liefst ik respect voor hem en joinen. Hulle is ja, Gloria aan te zien. Hulle is joinen met Tottenham Hotspurs. Pengi support Brentford. Hey yo Remy, what's the banger? Die is zo hard niet, man. Fahrenheit. Julle wat
Julle fools wat wil gehad het, ek moet er die act op die, julle het gewit die man of... Ek het nou net gesê, ek hoop hier een vloekie. Het begin sommer so. Ja, en daar is ek... Niet zo hard nemen. Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Lop hy nei, top hy nei. Weet jy waar hulle beef? Wie nou, wie praat hy? O ja, iemand het noordig vir my gesê, sy Anna Don Dada ook, de real Don Dada, ne? Wat ook een number gedrop het toe. Ek het mys gevra in een video van wie, een voet op die nek, toe vraag ek, van wie praat promo, van die ander bra, wat ook sy naam ook, de real Don Dada is. Nou weet ek, ne? Dankie vir die broer wat my laat weet het. Ne? So ek weet daar, sy ander bra, wat ek om self Don Dada noem. Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Lop hy nei, top hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Niemand het gedink ek gaat so opkom nie. Die rappers in my klats is vast soos klomp dommies. My triple klas ek sign met no police is net straight dolly. Fucking note sommies. Straight dolly, ne? Shine so on a polish. You know what it means? I'm shining without making it. You know? Dommies, my triple klas ek So na mate week. sign met no police is net straight dolly. Fucking note sommies. Ons laat het drive-by in een VVL. Is het VVL die, Toyota nie? VVL. Is het VVT? VVL, VVT. Maar ek weet nie van die engines is VVL, VVT. Net straight dolly. Fucking note sommies. Ons laat het drive-by in een VVL. Ek soek een tik bitch met een BBL. Brazilian Badlift, BBL, ne? Thick Beach. Ons laat het drive-by in een VVL. Ek soek een tik bitch met een BBL. Ouwens, respectful, ne? Ek sê maar wat ek hoor. Die S, kom bykie hard hier. So ek weet nie of julle die deliberately gedoen het, want ek weet julle kan mix en master. Maar die S wat julle gebruik by die kos, die staat hard, ne? Maar ek kan hoor die echo ook so, dat miskien is het doelbewus gedoen. Ek sê maar net wat ek hoor, ne? Ons laat het drive-by in een VVL. Ek soek een tik bitch met een BBL. Versus 4 waarom ek een BTL. Ek week vir myself. Oh, beats the loss, ne? Nie capital L, BTL. Hy is niks met capital L te doen nie. Ek soek een tik bitch met een BBL. Versus 4 waarom ek een BTL. Ek week vir myself. Kan net pengie op my CVBL. Soos hy sy CV ingee. Die eeuwendaag gebel word in Spengie. Because why? Ek week vir myself. BBL. Versus 4 waarom ek een BTL. Ek week vir myself. Kan net pengie op my CVBL. Hy is actually een harde lijn. En nou sit Big Sauce, noem het wrestling. Nou is het Big Shows, noem het de wrestling. Hij had een paar groot shows gehad. Noem het de wrestling, ne? De Big Show, WWE. Doe je pijs van een onie, is wat ik verdien. Hij pijt 2 keer een onie. En nou zit Big Sauce, noem het wrestling. Doe je pijs van een onie, is wat ik verdien. Ik hou een 16 gestript aan mijn rechterbeen, slaat een paar Ray-Bans, die liever wil ik bieten zien. Oké, Ray-Bans, bitter is zien. Ze zal het blok aan jou gefrieten krijgen. Ja, Ik zo. kan zo rijden zolang mijn tanis is lief voor mij. Verkoop mijn ziel aan mezelf, zo ik zap mijn leven zit. Verkoop mijn ziel aan mezelf, zo ik tap mijn lijf. Verkoop mijn ziel aan mezelf, zo ik tap mijn lijf. Hoop jij zelf, Lavi? Ik doe mijzelf, Lavi. Oh, selfie. Ik kan zo rijden zolang mijn tanis is lief voor mij. Verkoop mijn ziel aan mezelf, zo ik zap mijn leven 16 bullets in die mix, zo ik slaat het uit. Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Lop hy nei, top hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beefie? Vang hy nei, skop hy nei. Weet jy waar hulle beef? Hoe se ora wat ek dra voel soos Michael Jackson. Moet ook
Michael Jackson, oké, met de cocaine doen al om mijn Kan je doen om al mijn flows te krikken? Crack cocaine, oké. Ah, zoals nou. Weet je waar we alle beef? Hoe ze oren wat ik draaf, hoe soos Michael Jackson. Moet cocaine doen om al mijn flows te krikken. Stay de fix, promote platinum blik. Platinum plek, waar krijg je een platinum plek? Als je 100.000 subscribers op YouTube hebt, platinum plek krijg je ook aan als je 1 miljoen of 500.000 sales hebt. In Afrika is het 100.000, 50.000 is gold, oké. Jackson, moet cocaine doen om al mijn flows te krikken. Stay de fix. Ik denk... sorry man. Ik denk, Sabela van hulle het 6 miljoen, hè. Hij is een van die hoogstes, van een van Afrikaanse songs, ne. So, Sabela staan op 6 miljoen. Well done. Promote platinum blik. Bleek heb in jullie numbers, wanneer gaan jullie rip? Stay de fix, promote platinum blik. Bleek heb in jullie numbers, wanneer gaan jullie rip? Hoe zit dat met z'n blummen naar je haar gehad? Oeh, van wie praat hij? Ik ga niet assume als Anne Don Dada, ne? Bleek heb in jullie numbers, wanneer gaan jullie rip? Hoe zit dat met z'n blummen naar je haar gehad? Hoe de push maakt ze helemaal, maar ze is toch steeds niet dat. Ik kon een nieuw keer geweest, ik heb boek in die klein. Oké, dat is factual, ne? Dat is facts. Dat is facts. Oh, wat zei die man klaar? Hoe de push maakt ze helemaal, maar ze is toch steeds niet dat. Ik kon een nieuw keer geweest, ik heb boek in die klein. Als ik de baby gekregen, in een wasting my time. Oké, so, wat gebeurde daar is, als ik recht kan onthou, hulle moest Engeland toe gaan het laatste jaar. Is het die jaar of laatste jaar? En dan is hij gefietsen met de ou van de UK het hulle gefietsen. Hulle zou naar hom toe gegaan het, ne? Hulle zou naar hom toe gegaan het, maar dat het toen niet gebeur, want hij zei die man, hoe kom het niet gebeur? So, ik kon UK toe gaan doen, de kleine het, wanneer ik het erbij weer gekregen. Dat is actual facts, ne? Ik kon een nieuw keer geweest, ik heb boek in die klein. Als ik de baby gekregen, in een wasting my time. Voel soos Lamin, ik is goed, bij die naar uit mij. Lamin Yamal van Barcelona. Klein, als ik de baby gekregen, in een wasting my time. Voel soos Lamin, ik is goed, bij die naar uit mij. Send me automatic is net spray. De geroek van die dag apart ben broers zo never. Net als ik noem me Sabela, dat zei die promo 6-7. Inderdaad, 6-7. De geroek van die dag apart ben broers zo never. Net als ik noem me Sabela, dat zei die promo 6-7. Ik ken Rieten in Nairobi met Nairobi. die orange gevaar. Die orange gevaar. Of ze spannen je laat. Als dit de dien van die doen, dan wordt je mootje gevat. Ze komen kak op mijn foto, nu had ze zien hoe ze spat. Daar was een reaction op Fang van 21 Promo Pinky, zoals gevraagd hier jelle. You asked for it, I did it. Ik ga die eerste lijn is zomaar te vloekie man. Ik krijg 21 Promo Pinky te avoid. But you know, sometimes you need to give your subscribers what they ask for. No, so 21 Promo Pinky. No friends, just ops. Wat staan ha? We shoot. Oh, we don't run. We shoot first. Iets zoals hij. Anyway. Toen we een promo pengje, ne? Popular duo, zoals ik gezegd in die vorige reaction van die twee mannen. Maar dan gaat ik beginnen hard wegen. Maar gezegd, die gaat hulle push nou weer. Want dat was stel die eerste gedeelte van die jaar. Maar oké, hulle is nou hier. Hulle wil niet te veel muziek uitzetten. Maar oké, hulle is hier zo, ne? Laat mij weten wat denk jullie van die en moet niet van mij verhaal om te react op mijn promo pengje zo goed. En alsjeblieft, ouwens, ne? Die link van die is hier onderin, ne? Gaan run up the numbers. Daar zit we dit briek op de keisterplek. Stay blazek.